Mijn God. Is er een God? Mijn God, bij alle goden. Zij, hij een entiteit? God, waren er een waarheid bij? Groot licht wellicht ooit levens echt dan zo gezegd onder de doden? Wordt dan daarbij nog altijd mij geen geloof verlicht terecht geboden? Maar rijk beloven, geboden en boodschappen overlappen in geloven, gelovenen in vergelijk. Zomaar in wat we willen. Waar rijk beloven, geboden en boodschappen overlappen in geloven, geloven we in gelijk. Gelijk. De monniken onder alle kappen, zoveel meer nog in verschillen. Naar die en alle wetenschappen van weten, willen tot feitelijk geloven komt voor alle koppen, uiteindelijk ook de knappe, dezelfde waarheid zo nooit, dan wel ooit met liefde een keer boven. En wat van wat geschreven in geschriften staat, blijft er op het eind dan overeind. Wat wordt daarvan? En wie daarbij? Zo waar dan onder schijn heilig verklaard? Wordt er eens iets absoluut in de leer een keer het naar leven waard? Wordt er uiteindelijk in woorden, al dan niet geschreven, ooit als gegeven, wel echt geloofd? Of streven we maar te leven naar wat er wordt beloofd? Zo eigenlijk des te meer dan naar de stemmen zo verweven in ons hoofd. Ik kan, tot waarheid is gebleken, met mijn nukken en mijn streken, enkel voor mijzelf spreken. En al heb ik mij dan al dan niet verboden onder deze of gene goden, meer dan eens, meer dan van alles aangedaan. Lijkt het mij meer goed dan kwaad toch, al met al aardig, best te lukken nog, voor waardig misschien gek genoeg wel door te gaan. En zo zie ik mij, verre van perfect, nergens ergens aan een nieuwe start dan wel weer staan. Geloof ik denk ik toch terecht gewoon in slagen van mijn hart, en neem ik met liefde daarin echt niets minder, niet meer, voor waardig aan. Ik ga verder, want ik red het niet eens 7 minuten anders. Er is namelijk naast liefde in niets minder ook nog zoiets als respect. Respect. Wij willen het, bepaald als gegeven, enerzijds, wederzijds, zien, te beleven. We willen het beleven. Denken het verloren in gedachtegangen, desnoods betaald te horen of hopen het anders te mogen ontvangen. In ons aller verlangen geven we het afgewogen, zien er ogen gelogen en beleven zo bedrogen, in naaste liefde toch met respect ons grootste goed. We pogen ogenschijnlijk onbewogen, alsof het er niet toe doet, in ons streven het vermogen ons vergeten te gedogen, hoe het gegeven eigenlijk moet. Van fake voor de vorm naar de norm is er met de act vaak nog net sprake van beleefd, wat min of meer steeds minder echt nog met respect te maken heeft. Ergens boordevol bezet bijvoorbeeld, bied je beleefd, wellicht woordelijk, nog wel een senior je zitplaats aan. Waar je uit respect, met liefde, zonder woorden, simpelweg was opgestaan. Het verschil lijkt zo klein, kan tegelijk feitelijk niet groter zijn, want waar het aanbod aardig, heus, genereus wordt voorgelegd, wordt minderwaardig ook de keus verlegd en opgelegd. Wat bejaard, bezwaard, tussen incapabel en oncomfortabel dan weer ergens, mag worden uitgelegd. Door eenvoudig op te staan, toon je een oudere respectabel gewoonweg waardig om voor opzij te gaan. Respect. Je kiest ervoor. Het door en voor het leven te laten bestaan, zonder het te willen winnen, draag je het uit. En van binnen zet je het niet meer zomaar even uit of aan. Daar dit is waar het waarlijk qua respect om gaat, waar het zo kwalijk zowaar ook misgaat, is van respecteren echt te leren dat het als werkwoord werkelijk onterecht bestaat. Want waar er gelijk liefde, ook voor respect, geen werkwoord wenselijk is, gaat het met respect in ere, Babylonisch bijna, met de verbastering naar respecteren, zo menselijk mis, daar respect in ere een begrip is. Waar het met liefde onbetaalbaar samensmelt en voor elk in het resultaat een eigen waarde geldt, geen groter dan de ander, waar qua geld nu wel eens vastgesteld dat het in valuta nog voor geen goud kan worden opgeteld, is het uitgerekend aan ons. Ieder obligaat voor opgesteld hoe de koers die we bewandelen, waarnaar we handelen, wordt bijgesteld. Uit liefde voor respect, met respect voor liefde. In die balans schuilt wonderschoon een schat waarmee we respectievelijk rijkelijk groeien kunnen. Groots met het eigen vermogen dat we de wereld bij kans schitterend gewoon de wereld gunnen. Creëer zelf respect. Uit jezelf. Adem het bij wijze van spreken als een menselijke fotosynthese. Geef de zuurstof die planten ons geven met liefde terug in respect voor des werelds leven. Want waar de een doet dwingen en eisen, de ander moet vragen en klagen om wat vrijwillig alleen is uit te dragen.
verliest menig een te veel van hetgeen iedereen zo heel grillig graag wil. Als iedereen daarentegen juist met liefde kiest zo simpel voor het wonder respect te willen geven, is er niemand die nog zonder een of ander hoeft te leven. Is er niemand die verliest? Respect. Leven met liefde samen mee. Naar eer en geweten alleen. Eer gelijk het een de ander, zonder een of ander ben je geen. Fake het niet uit angst of plicht, hoe waarlijk het misschien ook wordt verwacht. Deel het, beminnelijk verlicht. Laat het onvoorwaardelijk als het ware zien. Uit een innerlijke kracht. Heb het met recht, maar met liefde voor elkaar. Heb het groots, ook voor de kleintjes. Laat ze zien hoe het niet anders kunnen. Niet omdat het moet, vanuit het gunnen komt het op de wereld. Zo ook goed. Want als we vanuit onszelf respect eren, kan het met de tijd als gegeven niet meer mis. Wereldwijd zullen we vanzelf leren dat het begrip zo alleen te beleven is.